Heb je nog wel wat vertrouwen in deze bregen? Nee. Heb je nog wat vertrouwen in deze bregen? Nee, anders kost het niet meer, toch? Nee, zeker niet. Het is al na 2 jaar in een heel. In deze bregen van de fietsers wel ja. Maar ja, we moeten er elke dag heen, maar ja, ik weet niet als het nog goed komt. Maar dit duurt ongelooflijk lang. Hoe zit dan in jouw eigen de toekomst eruit van deze bregen? Ja, maar dat hebben wij allemaal aan de gang. Maar ja, dat moet ze daar verderop. Maar die zeggen dat net zo. Schande. Skante, deze kant, het zie je wen, wie het wel los. Ik heb net naar school worden gebracht bijvoorbeeld. Mijn ouders heb ik eerst nog 4 jaar te fietsen, rijden. Ik weet niet lang waar, moest door een pont en als daar iets fout mee is, dan moest je helemaal omfietsen. Hoe je me dan omfietsen? Nou helemaal over wat zijn en hommets. De meesten het leenbedrijf die het land hebben, aan de andere kant, ja, die moeten wel 20 keer op de helm. Maar joh, heb je er net een protest van verder? Nee, ik ben op een fiets. Dus, En je Maar- ging nooit een keer met de auto? nee, want dan ging ik net los, toch? Nee.